Ik ga hier mooi voor uw actie van Serious Request. Helemaal goed. Helemaal. Ik ga mutsjes mooi. Dus Ben het mooi Breincafé en haar vriendin flink ontbraaid. Alweer leuke mutsjes. Er komen honderden mensen. Ja. Ik ga op naar de bevalling. Oké. Vorig jaar was natuurlijk Serious Request in Enschede en dat was voor de baby's. En toen vonden we eigenlijk dat we veel te laat gestart waren. En nu hebben we de kans, want ja, het glazen huis komt in Leeuwarden, dus dan kunnen we niet achterblijven. En ja, op een babyafdeling horen babymutsen. Dus vandaar. Hing je vol, je hing al je mutsen op de afdeling. Dit rek ik het vol. Bij de verlaskamers hing je nog heel veel mutsen, dus het is echt heel groot succes. Ja. Jan en alle man is van u zo'n breidje. Maar ik weet allemaal niet wel. Oh, geweldig. Hartstikke leuk, ja. Dat is eens even zien. Oh, dan kun je weer heel veel mutsen breiden. Ja, toch? Even kijken of deze past. Die is toch helemaal leuk. Nou, die is wat krap, hè? voor mij is dit meer voor een pasgeborene, dacht ik. Vooral mensen die krijgen bevallen binnen behillen en die zijn sowieso al wat in euforische stemming en die zijn al, nou die keepjes staat wat rijmutsen. Ja, en dan komen ze door uit werk, komt Beppe nog, dan komt Paken nog en die gaat dan ook nog even wat keepje. Dus dat is hartstikke leuk, ja. Dat lijkt er wel meer. Die is wel een echte meidenmuts. Ja, toch? Kijk eens even aan, hoe mooi. Ach, geweldig. Kijk eens even. Dat is mooi. We hebben wel collega's hoor, die 20 of 30 mutsen in de week leveren. Zo vol? Ja, we hebben er een paar, dat zijn echt supermutsen, zo noemen we ze ook. Die leveren gewoon geweldig veel mutsen, dus dat is erg leuk. Beneden op de poli zijn mensen die hun moeders laten haken en breien. Dan heb ik het over vrouwen dik in de 80. Voetbalclubs. Een collega kwam laatst met een tas vol van het zangkoor. Ik hoorde van onze verloskundige die op de Schelling woont dat half de Schelling ook al aan het haken en aan het breien is. Dus van over zee hebben we zelfs de mutsen die binnenkomen. Nou, tot nu toe hebben we ongeveer €1300 al opgehaald. En hoeveel mutsen binnen verkocht? Nou, ruim 200 al, ja. En heb je hem een streefidee waar je hem heen willen? Nou ja, we willen toch wel 6.000, 7.000 euro proberen we er wel mee op te halen, ja. Het minimumbedrag voor een muts is €5. Meer geven mag altijd. Dus nou, er zijn ook genoeg mensen die dat doen, dus ja. Een groot succes, ja. Het is echt, ik had niet gedacht. Het verbroedert ook zo enorm. Het is echt vreselijk leuk dat we zo met elkaar bezig zijn. En ja, het ontroert me zelfs af en toe gewoon. Uw dochter Elke die hier een pony en dat ging net te best. En toen ben we een paar koetswest in Den Bosch. Nou, en daar zijn we toen de veldpony en daar ben we toen vervallen. Ja, en toen rond finale uit de hand, dat was echt. Nou, hij is de hele familie die dan heel in de baan bent van de veldponies. Ze hebben alle uitstraling van Fries en ze ben nou, wat handzamer als een Fries. Dus jo ben ik zelf een ras-echte Fries? Ik ben een ras-echte Fries. Maar joh, waar je in Grees? Ik ben in Grees geboren, maar ik denk dat ik makker ben in Friesland. Ik ben geboren in februari en dus ik ben verhuisd vanuit Friesland hierheen in maart. Dus ik denk dat ik van makelij naar een Fries ben. Nou, dat is onze oude hengst.
de preferente hingsten die worden. En dit is zijn zoon. Die is verleend hier goed kut als dekhingst. Dus dit zijn mij nu ook broek in de dekkerij. En wist het altijd wat die is, maar in huid? Nou, we houden ons wat meningsverschillen. Nou, dat last hem ik altijd wel weer op. Hoe gaat het dan hoor? Nou, we hebben vallen ha. En dan is dus hij er helemaal wij van, of ik. En dan ben ik net eens op mijn haren zullen, of mijn verkeepjes zullen. Nou, zo, dat levert eigenlijk de meeste discussie nog wel eens op. En wat je aanhouden moet om met me verder te vangen of wat je verkeepje moet. Ja. En ondertussen houdt hij zich wijselijk stil, hè? Ja, hij doet nou niks te zeggen. Dus Joden maar de huid. Ja. En Dodus maar de zoon. Ja. En die zoon weer nogal opstandig, hè? Ja, die hier wordt even zijn gekke oorkrem, denk ik. En heeft Joost zoon ik wel eens een gekke oorke? Ja, wel, echt wel. Maar wat die doet, hoef ik al niet te weten. En dan denk ik gewoon, nee, dat hoeft niet. Maar die is er net uit, die horen net. En dat is een jongen, iets van fjouwerie, dus die is gewoon er ook even. En als je de hulp bent zitten, dan word je wel eens even heel wezen. Dus het is heel normaal dat dat beest dat die is. Maar hij is verder net verkeerd, hij heeft een heel goed karakter. Dus het is eigenlijk een van mijn zoon. Ook zeker wel, ja.